De IJsselsteinse Pielreus viert dit seizoen feest. De vereniging bestaat namelijk 6 keer 11 jaar en daarbij hoort natuurlijk een passende jubileumprins. In de stijl van La Casa de Papel kwam uiteindelijk Peter Potten uit de drukpers rollen. Wij zien hier 2009 Prins, 2009 de jubileumprins. Pielreus en Pielrezinnen, het gaat gebeuren. Wij gaan dit jaar voorop met Prins Peter de Tweede! Pielreus en Pielrezinnekes! Ik ben eens leuk, doen we nog een keer! Pielreus en Pielrezinnekes! Dit waren 7 verrekte lange weken. De eerste nacht in bed, toen dacht ik ligt de hele nacht wakker, maar ik werd om 2 uur wakker. Toen heb ik geen oog dicht gedaan voordat de wekker ging om 5 uur om te gaan werken. Dus en ik heb er vaak aan moeten denken. Het waren lange weken voordat het 5 januari was. Uiteindelijk heb je toch die beslissing genomen, heb ik gehoord net. Ja, Fiona zei dat gaan we doen, dan maken we maar 1 keer mee. Nee, we hebben een lastig laatste half jaar gehad. Ik ben ziek geworden. En ik had zoiets van, nou, dit is, na alle ellende is dit gewoon ontzettend mooi om het nieuwe jaar zo te starten. Ja. En dat je dat samen als gezin kunt doen, dat je het samen met je kinderen kunt doen. Ja, het is niks mooier dan dat. Eerder op de avond werd afscheid genomen van prins Jelle II. Hij moest een proef van bekwaamheid afleggen om opgenomen te kunnen worden in de APK van de Pielreus. Ook werden de ontvangers van de Reuzenclub bekendgemaakt. Deze onderscheiding gaat dit jaar naar Mieke Rongen en Maria Klaassen. Zij zetten zich al meer dan 45 jaar in als vrijwilliger in de IJsselsteinse gemeenschap. Het jubileumfeest wordt van 24 tot en met 27 januari groot gevierd in IJsselstein.